Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Rapper Rich Kalash is gisteren vrijgesproken van drugssmokkel. Hij werd op 30 mei van dit jaar gepakt met meer dan 600 gram vloeibare cocaïne in zijn koffers. Uiteindelijk bleek zijn oom, die tevens zijn manager is en met hem meereisde, verantwoordelijk voor het plaatsen van de drugs in de koffer. De oom nam ook alle straf op hem en werd veroordeeld tot 9 maanden voorwaardelijke straf. Evelien Kruithof-Boor is voorzitter van het Project Management Organization. Dat is belast met het vinden van een nieuwe huurder voor de raffinaderij. Gisteren in het parlement stelde ze dat er nog steeds enkele bedrijven interesse hebben om de raffinaderij volgend jaar over te nemen. Kruithof-Boor benadrukte dat er verschillende letters of intent zijn getekend en vroeg verder om ruimte en rust om het werk te kunnen voortzetten en te komen tot de beste kandidaat voor de raffinaderij. Marcelino Tjonke de Lanoy, interim-directeur van Refineria di Curaçao, maakt zich grote zorgen over de financiële situatie van de raffinaderij. PDVSA betaalt al lange tijd geen huur en de schuld is opgelopen tot bijna 70 miljoen gulden. Hij weet ook niet wanneer het geld wel betaald gaat worden en maakt zich zorgen over de gevolgen van een slechte financiële situatie. Niet alleen voor de raffinaderij, maar ook voor Refineria di Curaçao zelf, dat het ook niet zo lang zonder zoveel geld kan uithouden, aldus de Lanoy. Het plan om RIF aantrekkelijker en mooier te maken is inmiddels al van start gegaan. De Curaçaose overheid gaat 20 tot 25 miljoen gulden investeren in de ontwikkeling van het RIF-gebied. Daarmee moet de omgeving schoner worden en aantrekkelijker voor toeristen. In het huidige mangrovenbos zullen verschillende mangroven worden gekapt. Maar volgens de overheid gaat het vooral om mangroven die nu op vervuilde grond staan. Verder zullen enkele mangroven worden verdund, zoals dat heet. De minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning nodigde de pers gisteren uit om de werkzaamheden in het RIF te bekijken. Als het nieuwe ziekenhuis niet op korte termijn over meer geld kan beschikken, loopt de oplevering van het nieuwe ziekenhuis eind van dit jaar gevaar. Dat zei minister van Volksgezondheid Suzy Amelia Reumer. Dat is ook de reden dat de overheid 25 miljoen gulden beschikbaar heeft gesteld aan Hospital Noble Otrobanda. Het geld kan door het ziekenhuis worden gebruikt om urgente zaken te regelen. Ondertussen wordt gewerkt aan een uitgebreide financiering voor het ziekenhuis en als die rond is, moeten 25 miljoen gulden weer worden terugbetaald aan de regering, aldus Amelia Reumer. De Curaçaose Little Leaguers, de selectie van Liga Pabau, heeft gisteren met 8-1 gewonnen van Canada. En daarmee zijn ze weer een stapje verder naar de uiteindelijke overwinning van de Little League. Curaçao moet vandaag tegen het Venezolaanse team dat gisteren met 8-7 van Mexico wint. Als Curaçao daaruit als winnaar naar voren komt, spelen ze donderdag een wedstrijd tegen de verliezer tussen Zuid-Korea en Japan. De manier waarop de Nederlandse rechtbank Willem Holleder ten onrechte tot levenslang heeft veroordeeld voor het geven van moordopdrachten kan symbool staan voor een steeds slechter opereren van rechters. Dat stelt zijn advocaat Sander Jansen. Het strafklimaat in Nederland verhardt en rechters redeneren naar hun eigen oordeel toe. Volgens Jansen is de Nederlandse rechterlijke macht altijd op hoog niveau geweest, maar de laatste jaren is het gezag aan erosie onderhevig. Hij maakt zich zorgen dat rechters steeds meer naar zichzelf toe redeneren en niet alleen naar de feiten kijken, terwijl dat wel zo moet. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.